Welkom bij deze nieuwe tutorial op mijn kanaal DaVinci Games. En vandaag gaan we jullie leren hoe je custom scenery in Rollercoaster Tycoon 3 downloadt en installeert. Het is eigenlijk heel simpel, maar als je het niet weet, dan is het gewoon heel erg lastig. We gaan om te beginnen eerst custom scenery downloaden. Als voorbeeld even naar www.davinci.nl en klik op het tabblad Downloads. Hier heb ik een aantal sets neergezet die je kan testen in je Rollercoaster Tycoon 3. Zoals je ziet hebben we een aantal Shy Guy Main Street sets, een aantal Waterworld sets en hier een typfoutje. Dit moeten de Alfine Village sets zijn. Maar om te beginnen gaan we gewoon eentje proberen te downloaden. Ik klik op een random link en dan zal die gaan downloaden. Onderin, kijk eens, hier zo. Ik open het bestandje en daarin staat een tekstbestandje en een mapje. Het tekstbestandje staat nog helemaal stap voor stap uitgelegd hoe je het installeert. Het is heel simpel, maar we kunnen het via deze video ook gewoon doen. Dit mapje hier gaat het om. Als je dubbelklikt staan er nog meer mapjes in, maar je moet dit mapje hebben waarin altijd de stijl Unique en de stijl Common OVL bestanden in staan. Die moet je altijd hebben. Nu gaan we kijken waar je Rollercoaster Tycoon hebt geïnstalleerd. Dat is bij mij dus bij Procam Files. We klikken op Atari Rollercoaster Tycoon 3. En dan gaan we helemaal naar de mapje stijl. Die staat hier bij de S natuurlijk. We gaan naar het mapje Teamed. En daarin zetten wij die custom scenery map. Oftewel, we slepen het mapje, we slepen het bestandje, het mapje, slepen we in die stijl Teamed map. Nou, natuurlijk had ik hem al, dus ik ga hem niet vervangen. En zoals je ziet heb ik veel meer sets geïnstalleerd. En hoe meer sets je installeert, hoe langer het duurt voordat Rollercoaster is opgestart. Maar daar kan je wel ontzettend leuke dingen mee doen. Ik moet er ook bij vermelden dat het handig is als je allebei de uitbreidingspakket hebt. Dus Dolle Waterpret en Beestenboel. Als je die niet hebt, dan kan er een foutmelding staan wat je ook op onze forum kan lezen. Op ons forum staat ook een linkje in onder in de beschrijving. Kan je ook zien bij het tabblad Pretparken Rollercoaster Tycoon. Rollercoaster Tycoon 3 Custom Scenery en daarin Custom Scenery installeren. En er staat ook nog duidelijk een kleine tutorial hoe en wat er wel fout kan gaan. En ook een paar links waar je dus ook Custom Scenery nog extra kan downloaden. Ben je geïnteresseerd en wil je dit ook zelf doen? Kijk gewoon even in deze beschrijving van deze video en daarin staan alle linkjes die je nodig hebt om de leukste Custom Scenery neer te zetten voor jouw pretpark. Ik hoop dat ik hiermee heb geholpen. En wie weet tot de volgende tutorial. Als je een vraag hebt, vergeet niet hieronder in de comments te zetten. En wie weet kan ik jou gaan helpen. Doei doei!